Frituures zijn er natuurlijk heel veel in onze regio, maar er zullen er weinig zijn die de friet gratis weggeven. Afgelopen weekend was dat het geval in Neer. Dit was nog eens een actie, gratis friet. Bij deze frituren in Neer gaven ze de friet letterlijk weg. Onze cameraman Daan Kempen hield wel van friet en hij er log van gekregen. Vandaag vieren we dat we 1 jaar bestaan. Dus we hebben vandaag een leuke actie bedacht om gratis friet weg te geven. En dat laten de klanten in Neer zich natuurlijk een tweede keer zeggen. Alhoewel, niet iedereen was op de hoogte van de actie. Gisteren was schoteldag of zo gaat. Dat heb ik wel metgekregen, maar niet vandaag actie waar voor gratis friet. Ja, dat is wel metgenomen. Als je een paar weken doet. Dus in Woensdag hebben we deze week ook met de scooter een beetje actie gehouden. En toch gaat gepromoot met dingen wat mensen kunnen winnen, met de prijs. En dus, ja, we hebben eigenlijk al een hele goede dagen gehad. Dus, ja, we laten het als forceer komen vandaag. We hebben vandaag iedereen hier, iedereen van het personeel. Dus daar zal het niet aan liggen. Ja, we zijn niet verschillende keren hier geweest. Want dat is kleindochter die werkt hier. We waren vanmiddag even op bezoek en toen zei ze van we bestaan al een jaar. Kan je vandaag de friet voor niks krijgen, alleen de s'nachts moet ze betalen. Ja, daar komen we misschien nog wel aan. In Neer, een dorpje met ruim 3000 inwoners, zijn maar liefst 3 frietkramen. De frietkraam aan de Napoleonsbaan wil dus ook herkleinte uit de Angerdorpen trekken. De concurrentie in het dorp. Ja, dat is, kijk, we hebben een oud Neer hier in het midden van het dorp. Ja, dat is al jaren. Ja, dat duidt supergoed en dat doet nog steeds supergoed. Dus er is er nog één in het dorp, maar dat weet ik niet. Daar heb ik ook nooit contact met gehad of zo. Of ook nooit geweest of gekomen. We voeren ons eigen beleid. En iedereen moet zijn eigen boterham verdienen. En ja, uiteindelijk zal toch de kleinste wel bepaald hoe het er naartoe gaat. Dus komen ook mensen van Boetendorp, Kessel, Halen, nu in Brogel. Dus ja, het is eigenlijk heel verrassend hoeveel jullie dat ook van de hek afkomen om deze zaak te bezoeken. Dus daar ben ik ook op blij met. We komen van halen, maar we halen de friet hier, want die is lekkere dikke friet, dat is goed te eten. En ook in Neer haaien ze wel van een frietje. Anders zou dat natuurlijk nooit kennen. 3 frituures in 1 dorp. Van een frietoorlog is in ieder geval nog geen sprake. Maar ook in de toekomst zullen we meer acties kunnen verwachten van deze frituren. Ja, dat zijn altijd toekomstplannen. We zijn iedere dag zijn we bezig om dingen te bedenken en te veranderen. En ja, dat is ook een beetje de drijfveer eigenlijk. Maar altijd de friet gratis gaan weggeven, dat gaat in ieder geval niet gebeuren.